Hey doe, het is weer tijd voor check. Mooi is de best. Check, shock en ontdek. Hast er wel eens naar het dolfinarium West? Het allerleerste worst aan worst is natuurlijk maar de dolfijn met water in. Maar ja, dat kan vanzelfs net. Behalve als je Sydney bent. Want Sydney mocht al aan een weekend water in maar de dolfijn. Oh, daar is de staart. Piep, piep. Ja, hier is de start. Hij staat. Wauw, dat shot de puik uit. Aanzend meer van, maar eerst het nice. Er is een grote kans dat ze haar een verblijfsvergunning krijgt. Dat zei de advocaat van haar en haar familie. Hij vindt dat minister Leers net oors kan als het hege beroep in te loeken. Waarom? Omdat verwesterde famkes, zoals haar, in Afghanistan altijd herkenbaar binnen en daardoor net veilig binnen. Het zal heel moeilijk wezen voor haar om haar om te passen in Afghanistan. Hier mag ze haar eigen keuzes maken en studeren. In Afghanistan zal ze die vrijheid net hebben en een protte in huis libje. Deze week neemt minister Leers een besluit over wat hij met haar en de 400 oren famkes die in dezelfde situatie zitten dwaan zal. Lekker hinderrieden. Dat kan ik als het handicap best. Het is heel goed zelfs. Op Lindestein, een squallen van Ben met een handicap, wordt het al heel lang dien. Maar de manege weer net meer van deserteerd. Dus is er een nieuwe bout die het wel 2 keer zo groot is als de oude. Vreed is de nieuwe manege openen. 3, 2, 1, Er kunnen per week ongeveer 100 baan hinderrieden. Door haast vast op 1 april een grap uithellen. Of misschien best zelfs bij de poort noemen. Bij de radioafdeling van Omroep Friesland wie een 1 april grap betocht dat een hele protte meesken intrapen. De radio-uitsturing wie in het Nederlands. Dat wie een test, zijn ze. Het protte meesken tochten dat het echt weer en reageerden leuk. Goedemorgen. Ja, nou, door kerst of Hollands praat, maar ik praat gewoon Fries zelf. Ik vind dit wel zo'n grote poppenkast. Ik ben allemaal wekker maar Radio Friesland en ik dacht vanmorgen, hè, wat is dit? Omroep Friesland bloedt dus in het Friesk. Gelukkig maar. Wat hier bij de poortjes en wenkbrauwen. Verder is het lamke helemaal keel. Het komt haast nooit voor dat er een keer laam bennen wordt. Hoe het kan is net duidelijk. De broertjes en zusjes van het lamke gaan gewoon hier. Ulke Vijfschaft uit Zurg had snel een gevaarlijke granaat voen. Nou, hier heb ik hem gevonden. Precies daar. De granaat lieke op een grutte brune piepen. Ulke had de granaat oppakt en in de mijn huis roen. Gevaarlijk, want de granaat stie op scherp en hier wil ontploffen kan. Maar dat wist Ulke al net. Ja, dus ik schrok wel een beetje. Ja, zwemmen maar de dolfijn, dat is de gek vanzelfs. En Sydney maar dat waan. Maar het is net van neer, want Sydney had het syndroom van Down. Ze is 10 jaar oud en om haar extra te helpen krijgt ze dolfijnentherapie. Joert voor de 6e en voorlopig de laatste keer. En... springen, springen, springen als een dolfijn. Springen, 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 ja dat is fijn. Zwemmen, zwemmen, zwemmen met veel vaart. Spetter, spetter, spetter met je staart. In het dolfinarium in Harderwijk wordt de dolfijntherapie doen. Voor Sydney van Dijk uit Snits is het een geweldige manier om praten te leren. Wil jij de koffer openmaken? Ja. Oké. Ze krijgt les in 3 verschillende situaties. Het eerste plak is de onderwaterromte. Zo nu en dan komen de dolfijnen even los, want dolfijnen binnen heel nieuwsgierige beesten en willen altijd wat bladje. Maar nu zijn we weer blij. Ja. Ja, want we zijn bij de dolfijnen. Dag dolfijnen. Vertel het maar, hè. Sydney. Dolfijntje, nee. Dolfijn, ik ben Sydney, heeft ze verteld. Dag dolfijn. Kan een dolfijn lopen? Ja. Ja, dat heb je goed gezegd. Kijk, daar gaat hij. Stap, stap, stap. Ja. Ik ga nog iets vragen. Moet je heel goed luisteren. Kan een hond vliegen? Ja.
Goed luisteren naar de vraag. Kan de hond vliegen? Ja. Neke de Boer is logopedist. Ze jou dus spraaktherapie. Zat dichter bij de dolfijnen wordt Sydney rustig. En harket ze goed naar de opdrachten. Ois is een heel team van therapeuten, maar Sydney on the go. Suzanne schroeit alles op wat er in de les bad. En Pleun zit hier met de ouders van Sydney de les terug te nemen. Goed zo. En kan hij het ook heel hard? Goed zo. Dag dolfijn. Wil jij een stukje taart? Hap. Het kan niet. Dolfijnen eten geen taart. Dolfijn. Kom eens, ik ben Neke. Oh, dolfijn, ik ben Neke. We willen nog 1 keer gooien. Dolfijn, ja, dolfijn. De dolfijnen zijn weg. Geen dolfijnen, Sjoen? No worries, dat komt aanzien wel. Wij gaan intussen even op zoek naar Aliet. Dit werd ergens terug het veld giet. Ha, Aliet! Bist tot ijsziekje? Nee, Reinoud, de ijsziekestiert is voorbij. Maar de maaitiert is echt de molletiert. Wist je dat? Kom maar mij. Waarom vangst je mollen? Ik vang mollen omdat de boeren die hebben grote last van mollen. Omdat ze grote bulten mooi zien lopen, gangen graven. En daardoor komt er een heel grote modder in het fretten van de kool, vooral in het gas. Hoe dan? Hoe komt het dan? Nou, vooral door het meen, Ja. als de boer meent en het gas in de stal brengt, dan komt er een grote modder mooi. En dat wordt boeren leven net. Zo, hier zit een gang. Echt? Ja. Jongen, hoe kan dat nou weten? Dat is een scepter in een vies liekenmolle gong. Ja, ik dacht gewoon een groente zien en ik denk, hier moet hij zitten. En nou, daar zit er ik. Ongelooflijk. Maar zo heel iets. Zijn het konkje? Ja, maar daar ben ik vrij liefst bezig, dus ik ken er mooi doorheen. En hoeveel gongen had een mol? Nou, een mol die maakt een heel territorium. Door het longen, over een 400 meter ongeveer. En daar maakt het 3 gangen. En dan maakt het sowieso een hoofdgang dat er om zijn hele territorium heen kan. Die rent er omheen. Die rent er wat omheen. En daar controleert er elke dag sowieso 1 of 2 keer gaat er heen. En dan heeft er nog een heel grote jagergangen, die zit er tussenin. En daar vangt er de meeste wierms en de kevers en larven wat eruit riet. En hij heeft dan altijd een paar gangen naar het water. Of naar een jippergreppel of naar de sleet. En kunnen we nou hier een klem zetten? Ja, hier is een mooie klem zetten. De gang die gaat die kant, of hij komt daar bij. En dan zet ik altijd in 2 kanten een klem. En dan is mijn correct van welke kant de mol omkomt. En dan hebben we te pakken als het goed is. Hier heb ik een mooi klemke, het is een trierklemke. Nemen we dit. Ja. Dan komt dit mooie, span ik hem iepen. Zo. En dan komt het moltje er straks omhoog erin en dan is het. En dan drukt hij dat ding maar de neus voor, dan is het patsch. Ik vind het toch wel heel zielig. Ja, eerst aan de ene kant ik wel een beetje. Maar ze ben wel voor de heer, want ik ben een hele goede klemmer. Ze 1 keer klap en ze vernemen daar niks van. Oké. Ja. Nou, de gibber. De gibber. Nou Aliet, ik ben benieuwd. Net onder de groen, maar in het wetter is nou altijd uw Sydney. Nou ja, in het wetter. Ik mag eens zeggen op het wetter. In het boetenbad van het dolfinarium mooi Sydney op een vlot, dichter bij de dolfijnen. De begeleiding bestaat nou uit 4 personen. Er is, je boeten, ook een trainer van de dolfijnen bij. De orendolfijnen worden wat uit de buurt houden en statistien vinden ze dat net zo slim. Dolfijn Maaike is Joert uitzocht om mooi te dwaan om de therapie. Vandaag is het de 6e keer dat Sydney komt, dus een beetje de laatste keer. Ek hier kunnen de huid en mem van Sydney op afstand volkje hoe de therapie verrint. Allerhande opdrachten moet Sydney uitvoeren. En de dolfijn snapt het samen. Waar is de staart nou? Oh, daar
is de staart. Hier is de start. Hij staat. Het is ook lekker zacht. Weet je dat nog, hoe dit op het buik moet? Op de rug? Ja. Oké. Hoe doe je dat? Met je handen. Wow, goed zo! Helemaal alleen. Wauw. Moeten we naar Maaike kijken en dan moet je zingen doen. Oogjes kijken heel goed. En nou met de handen. Weet je het nog? Zingen. 1, 2. Wauw, oké. Wat moeten we doen? Hand naar achter die en die naar voren. 1, 2, 3. Goed zo, dat was goed. Oh, zag je dat? Kijk eens. Wauw, hij is heel hoog. Wat gaan we dan doen? Moeten we belonen en dan zeggen we goed zo. Goed zo, Maaike. Ah, goed gedaan. Kijk eens, Sydney. Die is... Jammer. Wat is het meisje? Het meisje is... Blij. Ga eens blij kijken. 1, 2, ja! Oh, die is... Kunnen wij ook verdrietig kijken? Ja, we kunnen. Sydney sprak eerst heel erg weinig. Eigenlijk niks en ze gebruikte gebaren. En als ze dan bijvoorbeeld iets wou drinken, dan deed ze het gebaar van drinken. Maar nu ze taal krijgt, heeft ze geleerd om het woordje drinken te zeggen. Nou, deze therapie verruimt gewoon enorm haar woordenschat. En als je meer kunt praten en meer kunt uitleggen, dan heft dat natuurlijk ook een heleboel spanning op. Ja. Van Maaike. Ja, zo. Goed zo. Nou ja, sindsdien praat ze soms complete zin die wij voor u verstaanbaar binnen, zeg maar. Net voor iedereen, maar voor u wel. Goed, helemaal goed. Zo, nou nog even goeie sissen en dan nou het orenplak in dit boetenbad. Oh, super! Oh, wat ben je super vandaag. Nou, hier is het. Hier heb ik draai aan alleen een klem zetten. Wakkel in. Ja. En dan zet je je er wat in zetten. Nou, zie je het. Oh, ja. Hier is het. Ja, ik zag het. Ja. Gewoon. Kom maar dan, boy. Wat is het eigenlijk een mooi beestje, die Ja. mol. Prachtig, hè? Ja. Ja. Want hij heeft een hele mooie vacht, hè? Ja, zeker. En die vacht die kan ik voor u en achter u bewegen. Meestal die kan je het hier niet strikken, maar dat kan bij mol net. Die gaat alle kanten mooi. Oh, super zacht. Ja. Hoeveel vangsten nou op een dag? Nou, dat varieert. In deze tijd van het jaar vangen we heel protten. Ik heb nu in maart alleen nog eens een goede 400 vangen al. Zo, 400? Ja. Wat een hoop. In de zomer als het hartstikke droog is en in de winter dan is het een stuk minder. Maar wat verder, hè? Ja. Want er is nog meer. Zeker. Daar is nou je. Daar gaan we. Ja. Hey Aliet! Houdo! Houdo, hè? Ach, die mooie Lietse beestjes. Liets en Blien. Net als ik van Tricky. Van basketbal is het honderdtast heel groot best. Ek deze Amerikaan is wel haast 2 meter. Zorg even naar zijn Tricky. I am Todd Brown, and that's 360. It's a tricky trick. Little one, two. What if it is a lunatic? Well, aim it after you. Put it in your pocket and pick it up. We here to entertain you. Show them what you got. En Sydney kijkt nou zelfs het wetter in met de dolfijn. Het wetter is hartstikke koud,
Maar gelukkig had ze een wedstrijd aan die het haar beschermen tegen de kjeld. Oh, dag, wat fijn! Kom je bij ons kijken? Ze binnen de therapeut en Sydney aardig dicht bij de dolfijnen. Het is wel koud. Het is maar goed dat Sydney niet meer zo bang is. Oh, wat ga je doen? Ze durfde eigenlijk helemaal niet in het water te gaan. Ze durfde tot haar knieën nat te worden. Maar zitten was al heel erg spannend. Dat durfde ze eigenlijk niet. En bijvoorbeeld in de hoepel staan, dat was iets dat durfde ze helemaal niet. Want dan moet er iemand bij in en dan kom je eigenlijk veel te dicht bij haar. Dat is iets wat ze een paar weken geleden nog nooit zou doen. En waar ouders ook heel erg voor hebben opgekeken. Zo van, nou, dat ze dat nu durft. Maar ze heeft zich ontwikkeld als een echte persoonlijkheid. Ze heeft veel meer zelfvertrouwen gekregen. En ze durft nu heel veel. Ze durft zich gewoon te laten vallen in het water. En ze vertrouwt erop dat het goed komt. En dat is voor ons echt geweldig om te zien. Sydney vermakkert haar oza bij de dolfijnen. Maar ze had ook een soort plezier met Neke de Boer, die het haar heel diep beter praten leert. De ouders van Sydney weten één ding heel zeker. We gaan op herhaling ook, dus we komen volgend jaar weer. Ja. Ja. Dus dat is het zeker waard. Als wij zien wat het volgens nu oplevert wel. Absoluut. Onder de douche. En hoe gaat Sydney bij het afskiën om met haar favoriete therapeuten? Juist. Zo. Oh, dat ziet er gezellig uit. Oren hier zal Sydney op en naar de dolfijn in Huddewiek en krijgt ze weer 6 van deze lessen. In het wetter kist vanzelfs net hut vallen. Dus dat is lekker veilig. 100 leerlingen van het Lindencollege zochten van de gemeente Weststellingwerf uit werd in Wolvengeer gevaarlijke kruispunten binnen van fietsers en voetgangers. Het zogenaamde technasium van het Lindencollege is een nijsoorte squallen. Een van de bedoelingen van deze squallen is dat Ben opdrachten krijgen krijgt als letter in het echt. Het is in het kader van het technasium van het Lindencollege om de leerlingen gericht te laten werken aan bepaalde opdrachten. En in dit geval was dit in het kader van de verkeerssituatie in de gemeente Weststellingwerf. Wat wij prachtig vinden is dat ze echt reële opdrachten krijgen vanuit het bedrijfsleven of uit de oorhiet. Dat ze echt pruwen aan hoe het letter wordt op een werkvlier. Want ze maakt zich eigenlijk gewoon werknemer vielen bij de gemeente Weststellingwerf. Ik ben Gianne Muis. Ik ben Sanne Zwarteveen. En ik ben Rosalie. Wij zijn van het Lindencollege en we hebben een project Veilig Verkeer Wolvenga. Dit is het kruispunt en wij laten zien waarom dit zo'n kruispunt is. In groepjes binnen de band de stritten opgaan en gaan ze metingen dienen. Liek als de snelheid met een lasergun en het lawaai met een decibelmeter. +6, dat is niet normaal. We willen hier de haaitanden hebben. Zodat de fietsers als ze hier op het knopje drukken, dat dus deze stoplichten dan op rood gaan. En dat de fietsers dan het stoplicht op groen gaat. Want soms moet je wel 10 minuten wachten voor de auto. Voor ons kruispunt hebben we een fietsersoversteekplaats. Het is er altijd heel gevaarlijk en auto's rijden snel. En als je dan een fietsersoversteekplaats maakt, dan wordt het misschien wat veiliger. Ja, zij fietsen natuurlijk dagelijks naar squallen en weer weer om naar huis. En ze komen problemen in. En zonder dit project dan praten ze er soms ook op squallen. Na de presentatie wie het de taak aan de wethouders van de gemeente om een winnaar aan te wijzen. Sorry, de uitslag nog even geheim hoor. Er is dan een goede kans dat het idee van de band het echt uitvierd wordt. Klas 1. Ik ben Henriette. Ik ben Hilda. Ik ben Mandy. Ik ben Lisanne. Wij zijn de winnaars van Veilig Verkeer Weststellingwerf. Ik denk best dat er een paar ideeën naar voren komen binnen. We zijn zelf nog net onttocht haar. Waar mogelijk zullen wij gaan kijken of we wat aan de situaties kunnen gaan doen. Uit Wolvenga! Check, show en ontdek! In Grauwwaard nu skileren. 130 ben van een Sontje basisschool in Baarnsterhem hier haar een opjong van de kwartebaanwedstrijden die het organiseren waren door de ijsclub van het jonge volkje. En er binnen maar liefst 9 kampioen. Het wie wel zwitten van de deelnemers, maar dat kwam net alleen nog door het skileren, maar ook door het heerlijke maaitietswaar. Hast u trouwens al zien hoeveel mooie maaitietsfoto's wij binnenkregen ha? En hast u zelf wel een mooie maaitietsfoto maken? U kunt dan een prachtige prijs winnen. Dus stuur het in via checktv.hives.nl.
Nou, dat weer toch even deze week. Na je week check ik je weer en na je week checkst je mij weer. Houdo!